Wil jij ook deze zomer jouw eigen pepers oogsten? Dan zou ik zeggen, begin nu met zaaien. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik dat doe. Hiervoor gebruiken we verse pepers uit de winkel, gedroogde pepers van mezelf van vorig jaar en gekochte peperzaden. Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Ja, als je ze zelf al een keertje gezaaid hebt, dan heb je die ervaring misschien al. Maar pepers, dat zijn me toch een trage groeiers, joh. Dus ja, veel mensen die beginnen ook het liefst in januari al met zaaien om ze gewoon een grote voorsprong te geven. Maar ik heb zelf gemerkt dat er in januari nog niet zoveel licht is. Dat de zon gewoon nog niet zo sterk is en dat de planten daardoor juist gaan strekken. Dat ze juist ja, een beetje een verzwakte groei hebben. Dus zelf wacht ik het liefst even tot februari. In mijn ervaring heb je dan de beste opbrengst. Je kan eventueel ook tot maart of april wachten, maar ja, in mijn persoonlijke ervaring is het toch al beter om in februari te zaaien. Dat is ja, voor mij het ideale moment. En je kan dan gaan voor de verse uit de supermarkt, gedroogde die je zelf vorig jaar hebt gedroogd, of gekochte zaden. Die gaan we nu allemaal eerst even openmaken, zodat we die mooi kunnen gaan zaaien. Om te beginnen hebben we alles even op een rijtje klaargezet. Dat werkt gewoon makkelijker. Dus hebben we hier bijvoorbeeld de verschillende potjes waar we ze in gaan zaaien. Weer een soort klaargezet. We hebben alle zaadjes apart klaargelegd. En daar ook natuurlijk de naamkaartjes bij gelegd. En dan is het heel makkelijk om gewoon te beginnen met de potgrond in de potjes te doen. Nou heb ik in dit geval speciale potgrond gebruikt, mijn zelfgemaakte potgrondmix. Daar heb ik een complete video over gemaakt. Linkje daarna zal ik ook nog even in de beschrijving zetten, dus die kan je altijd even terugkijken als je dat wilt. En de reden dat ik die gebruik is dat die gewoon heel veel geld bespaart, maar ook nog eens beter is voor de plantjes. Want ja, er zit gewoon heel veel voeding in, er zitten heel veel mineralen in en daarvan krijg je gewoon sterkere planten. Het is eigenlijk heel makkelijk. Wat we doen is eerst zo'n potje opvullen met de aarde. En dan drukken we het een halve centimeter aan. Op deze manier kan je dan heel makkelijk de zaadjes erbovenop leggen. Hoef je alleen nog maar los een laagje aarde bovenop te doen. Dan ben je in principe al klaar. Dus dat gaan we nu even doen. Zoals jullie konden zien is dat zaaien eigenlijk helemaal niet zo moeilijk. Het stelt echt niet zoveel voor. Gewoon een potje vullen, zaadjes erin en je bent al bijna klaar. Nu komt het moeilijkste nog. We moeten geduld hebben voor ze opkomen. Als ze eindelijk opkomen ziet dat er zo uit als dit.
Maar dat duurt dus ongeveer 2 tot 4 weken. Het is een klein beetje afhankelijk van de temperatuur. Maar als je ze op een warme plek zet, dan gaat dat veel sneller. Zelf zet ik ze daarom in de woonkamer, gewoon bij woonkamertemperatuur. En dan duurt dat dus ongeveer 2 tot 4 weken. En omdat ze natuurlijk zoveel mogelijk zonlicht willen hebben, zet ik ze zelf ook het liefst in de vensterbank bij het zuidraam. Het is belangrijk dat ze zoveel mogelijk licht krijgen, zodat ze zo min mogelijk gaan strekken. Als je ze niet bij een zuidraam kan zetten waar ze zoveel mogelijk licht kunnen behalen, zet ze dan in een iets koelere ruimte. Maar als het even kan, hebben ze het liefst zoveel mogelijk warmte en zonlicht. En als laatste nog even de rest van de verzorging. Nou, omdat deze planten heel erg van de warmte houden, gaan we ze voorlopig nog niet buiten zetten natuurlijk. Daarmee wacht ik eigenlijk tot ik zie dat het minstens 18 graden is. Op de dagen dat het lekker warm is, dat we een keertje een dag van 18 graden hebben, zet ik ze alvast buiten neer. Ik wil graag dat ze afharden, dat ze aan het UV-licht van de zon acclimatiseren. En dat doen we dus door ze er langzaamaan te laten wennen. Nou is het wel zo dat ze 's nachts weer naar binnen moeten als je ze overdag buiten hebt gezet, tenzij het minstens 10 graden is buiten, 's nachts. Zelf hou ik hiervoor dus heel erg goed het weer in de gaten. Als ik zie dat het 's nachts minstens 10 graden is, dan durf ik ze ook nog wel eens buiten te laten staan. Maar anders dan neem ik het risico liever niet. Want als ze het te koud krijgen, dan krijgen ze een enorme rem in de groei. Dus zelfs als je het 's nachts te koud voor die plantjes laat zijn, ja, dat is gewoon niet goed. Dus bescherm ze wel tegen de kou, haal ze op tijd naar binnen. Maar ik hou de weersvoorspellingen vanaf ongeveer half april hartstikke goed in de gaten. Want stel nou dat ik zie dat er gewoon helemaal geen kou meer voorspeld wordt. Dus in ieder geval geen vorst, maar ook geen koudere temperaturen van onder de 10 graden. Nou, dan durf ik het vanaf dan aan om in ieder geval de helft van mijn plantjes alvast in de koude kas en ook een paar voorzichtig buiten uit te planten. Het is wel een risico, dus ik hou er altijd nog een paar als backup. En vanaf ijsheidige, dus dat is variërend van aan wie het vraagt tussen 12 en 15 mei, dan zet ik ze eigenlijk gewoon allemaal buiten of in de kas in de volle grond. En ja, dat is eigenlijk alles. Die peperplantjes zijn helemaal niet zo moeilijk. Ik zal iedereen aanraden, probeer het gewoon eens een keertje, want het is echt super leuk. Nou, verder wil ik jullie hartstikke bedanken voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.